daar heb je Sema voor. Met zijn vriendje Dommel. Samen gaan zij het leven door. We maken heel wat rommel. Dommel is rond, hij eet heel graag stukjes ijs en botten. Hij doet wat Sema voor hem vraagt. En laat zich soms bedotten. Hier is Dommel, yeah, gekke hond. Heel dik, wit en rond. Vrolijk, lief en trouw. Hij heeft een hart van goud. Dommel is verbaasd als zijn baas iets uitvindt waar hij het niet van ziet. Dommel is heel trouw, je kunt op hem bouwen. Hij heeft een hart van goud.